Het is 1994 wanneer de Russen de Tsjechische haatstad Grozny binnenvallen. Een oorlog die uiteindelijk zo'n 10 jaar doorgezeild en waarbij 300.000 burgers om het leven komen. Een soort Tsjetsjenen vlecht je daarom in deze jaren naar Europa, maar de hoop op een beter bestaan. Een van deze vlechtelingen is de 33-jarige Louisa Saitova. Ze vlecht het in 2003 met haar man en bij naar Nederland, omdat haar man vervolgd werd door de Russen. Toen het begon was ik maar pas 18 jaar oud. Ja, dus het hele leven staat voor je en je hebt plannen en je hebt... En ineens wordt het een nachtmerrie. Het kan allemaal niet meer. Het splitst je leven gewoon voor en na. Sliepen kan ik nachts nou echt net meer. Het heeft toch zelf verskorend zeer. Zo'n 2004 werd Louisa met haar gezin in wat zijn. De Tsjetsjenske had hier haar oude leefde weer oppakt, muziekmeisje. Ze houdt muziekles op de Jouwer en dirigeert een tal koren in Wazijn. Daarnaast schreeuwt ze haar eigen muziek en zongt in het Russisch, het Hollands en in het Fries. Rinterjoet van alles breek. Redden we ik droog muziek. Sinds ik me herinner, vond ik altijd leuk om te zingen. En ik was... eigenlijk het was het beste wat me lukte. Ja, en zo is het gegaan. Eerst een muziekschool, daarna een muziekcollege en daarna nog Universiteit voor de Kunsten. En een tijdje heb ik... spijt wil ik niet zeggen, maar ja, ik vond het spijtig dat ik een beetje een nutteloos beroep had in die oorlog. Ja? Dat terwijl artsen konden helpen met chirurgen, ze opereerden mensen en journalisten, ze vertelden de waarheid. En waar kon ik mee nuttig zijn? Dat vond ik een beetje frustrerend. In haar teksten beschrijft ze haar ondervindings van de oorlog. Ze wil daarmee dit conflict hier in Friesland onder de aandacht brengen. Al haar nummers binnenbondelen in het muziekprogramma Reden Troch Muziek. Hoe bist u erbij gekomen om in het Fries te zongen? Ik heb een hele goede band met Jani Roodhoff Pol. Ja, en zij hielp me daarmee, ja, met die teksten. Ik wou heel graag al mijn liedjes wat ik vroeger heb gemaakt, wou ik vertalen. Maar Jani is heel goed in Fries. En toen heeft ze een nummer van mij vertaald. En ik vond het gewoon heel mooi klinken. En het was heel dicht bij oorspronkelijke tekst. En het was ook net zo krachtig. En ja, toen dacht ik wil het zingen in het Fries. En mensen waarderen het. En want ik voel me uiteindelijk ook een beetje Fries. Want je woont hier al 5 jaar lang. Het bijzondere aan Louisa is natuurlijk haar grote muzikaliteit. En ze had een heel soort talent. En ik ken haar nu 4 jaar. Hè? En we hebben heel intensief contact gehad. En ik vind eigenlijk dat ze een kans had hier in Friesland. En daarom wil ik haar helpen om haar de planken op te krijgen.
Juist wat ze al in het in is dorp voor echt wat muziek aangeeft, de ondersqualen, koren. Alle dingen die het organiseert voor Louise, die helpt altijd, die is er altijd bij. En die heeft een hele grote inbreng in het dorp volgens mij. Louise had ik project Hulpgroep Tsjetsjenië oprichten. Een stichting om geld te zamelen voor handicapte oorlogsslachtoffers in Grozny. Hier kun je zien dat de meeste benen en voeten missen. En Dit zijn Tsjetsjeense oorlogsslachtoffers. Ja. En je was al van dit project, hulpgroep, was al geld voor inzamelen. Ja, vooral voor de prothese. Ja, het is meer een rehabilitatie voor hun dan de sport. Ja. Dagenlang, wekenlang, bist me bij mij bij. Ik zocht daar stil bij ons bier, maar ik ben er net bij. Opeens vond ik dat ik op zo'n manier mensen het kan laten weten. Ja, en ik weet gewoon dat soms muziek en een lied raakt je meer dan een verhaal. Niemand wil het weten, zing ik in mijn liedje, maar ik wil het laten weten. Dat is de boodschap. Ja. De wierheid verkondig je. Ja. Op snij 8 maart in Twellegeer en sneu 21 maart in Wazijn is Louise Saitova's muziekprogramma Redden Troch Muziek live te zien. Voor informatie over Louise of haar projecthulpgroep kun je mailen naar dit adres. Bij de stomme